De verkiezingen komen steeds dichterbij. Hier tonen we u hoe u elektronisch moet stemmen. Meld u bij binnenkomst aan bij de medewerkers van het stembureau. Geef uw oproepingsbrief en identiteitskaart af. Een medewerker activeert en overhandigt u een kaart. U kunt nu naar een van de stemhokjes gaan. Steek uw kaart in de stemcomputer. Een wit knipperend licht of een symbool geeft de plek aan waar u deze kaart moet invoeren. Let erop dat u ze in de juiste richting invoert, met de chip en de pijl naar boven. Een markering geeft aan tot waar u uw kaart in de gleuf moet steken. Volg nu de instructies op het scherm. Selecteer uw lijst en bevestig uw keuze. U kunt steeds terug naar het vorige scherm met de terugtoets. Selecteer uw kandidaten of breng een lijststem uit. Als u een fout maakt, kan u steeds uw selectie wissen en opnieuw beginnen. Daarvoor moet u een tweede keer op de gemaakte keuze drukken. Bevestig uw stemkeuze door bevestig uw keuze te selecteren rechtsonder op het scherm. Zolang dit niet gebeurt, zijn uw stemkeuzes voor die verkiezing nog niet gemaakt. Nadat u alle stemkeuzes geselecteerd hebt, print de stemcomputer een stembiljet dat u bij de stembus moet scannen. Kijk het stembiljet na en vouw het met de bedrukte kant naar binnen. Neem de kaart uit de stemcomputer. Ga naar de elektronische stembus met uw kaart en uw stembiljet. Wacht in de rij. Geef uw kaart terug aan de bijzitter, zodra het uw beurt is. Open uw stembiljet en scan het door het met de bedrukte kant naar beneden op de scanner te leggen. Een geluidssignaal bevestigt dat uw stem correct werd gescand. De klep van de stembus gaat automatisch open. Vouw uw stembiljet opnieuw met de bedrukte kant naar binnen en steek het in de stembus. Als u deze stappen hebt genomen, krijgt u uw identiteitskaart en uw afgestempelde oproepingsbrief terug van de bijzitter. U hebt gestemd.